2. Mooi rechtop, hè? In de bosk van Oranjewoud krijgen de vrouwen nog een laatste training van kuiercoach Greta de Vries. De vrouwen zullen voor het eerst meedoen aan de marathon. Wij hinder van jet en wij zijn van, god, het lijkt het dus leuk om te doen. Ik weet ook helemaal net wat ik verwacht je maat of ken. Dus het hier ik een gewone wandeltocht wezen kent. Maar jij mag dan pas gaan tikken. Snappen wij dit toch? Nee. Is dit wat te dreig? Nou, eerlijk zijn, dit hebben wij nog nooit dingen. Dit is een nice spultje voor u. Oh nee? Ja, voor u. Voor u. Hoor je wat voor speeltjes? Jawel, wat met het waan is, hè? Ik ben kaartlauwer. Nee. De vrouwen praten en leidt je een soort. Maar de sportieve prestaties winnen er net minder om. Je bent wel de laatste. Ja, maar even trappel doen. Wij moeten wel eens een keer praten. Gezelligheid is ik belangrijk natuurlijk, hè? Nee, ze doen het wel goed. Ze doen al hun best. Dus helemaal prima. Ja. En is het Helien, die marathon? Zeker, je zit heel in die marathon. 21 kilometer, dat moet lukken. Ik Henny en Aleida hadden er alle vertrouwen in. En Sanet, dat die in een dip kreeg, dan helpt te horen, die sleept elkaar er gewoon terug in. Ja. En ons gaan we even zitten, hè? Ik dat? Jij er? Ja, natuurlijk, er zal een limiet aan verbonden wezen dat we binnen wezen moeten. Toch hoor? Dat dacht ik. Wat rennen, hè? Ja. Ja. Maar dat is ik. Te keren slepen we elkaar er wat doorheen. Jawel. Ja, Henny had meestal de broodjes, ik maar. Dus als die het nog- viert alleen dan meestal. Ik hoop als de mijn is dit keer. We gaan even voor. Ja. Ja, wij gaan daar aan toe. Wij gaan. Ja.